Als je dit niet doet, dan is morgen de Sionsberg failliet. De vorige reorganisatie bij de Sionsberg in Dokkum is nog maar een ierlien. Er waren 40 banen skrast, nu gaat het om 90. Maar omdat een soort mensen in deeltijd werken, maakt wel 120 of 130 mensen op ziek naar oor werk. Juster waard het personeel in jachten. De zaal wie vol, meesten die konden net meer zitten staan, dus, maar ik voel de sfeer wel gelaten. Ik werk hier relatief kwaad, want ik ben een prutte meisje die hier jarenlang al werken. Dus ja, aan de ene kant dan denk ik wel, ja, ik zou er dit keer best bij zitten kunnen, maar dat is gewoon afwachten. Het verlies om personeel in Dokkum moet opvangen worden toch efficiënter te werken. Het ziekenhuis bloot wel gewoon zondagen in de week iepen, inclusief 2 algemene verpleegafdelingen. Er gaan geen afdelingen dicht, maar we gaan ze wel bij elkaar voegen. Dus we maken wat wij dan noemen compacter. Zoals u ziet is het ziekenhuis nu vrij uitgestrekt en wij denken dat het goedkoper kan als je dat wat dichter bij elkaar doet. De vakbond binnen schrokken van het grote banenverlies. Zij wies op mismanagement in het verliezen. Daar had dus veel eerder samenwerkingsverbanden moeten plaatsvinden. Daar hebben wij als vakorganisatie CNV ook op aangedrongen. Van ga net andere ziekenhuizen meer samenwerken. Wat ons betreft is dat veel te laat gebeurd. Dat hebben we ook wel eens met onze achterban besproken. Maar ja, dat is dan toch wel te wijten aan de vorige directies. Ja, ik leef niet in het verleden, ik leef in het heden naar de toekomst toe. Wij denken dat wij een goed ziekenhuis kunnen neerzetten. En ik vind het jammer wat er in het verleden gebeurd is. Dat vind ik vooral jammer voor alle medewerkers hier, want die hebben er daar het meeste last van gehad. Maar wij hebben echt de volle overtuiging dat we hier een goed ziekenhuis kunnen neerzetten. En daar gaan we ook onze stinkende best voor doen. De Sionsberg had nu nog 130 bedden, dat wordt eruit een goede 50. De polykliniek wordt verplaatst naar een oorpad van het gebouw. Voor de vrijkomende ruimte wordt een hierder zocht.